We are like a bridge between the people that need help and the organization that provide help. Le Culture Zorg Ambassadeur, pour moi, c'est quelque chose qui a illuminé dans ma tête parce que ça parlait de quelque chose que je connais, un souci que je connais. Eigenlijk in Brusselse volksbuurten zijn thuiszorgdiensten, Nederlandstalige thuiszorgdiensten, eigenlijk bijna niet aanwezig. En langs de andere kant zitten net in die volksbuurten in Brussel heel wat potentieel van mensen die eigenlijk moeilijk de weg vindt naar die thuiszorgdiensten als werknemer. 10 maanden geleden waren dat mijn eerste stappen in de sociale sector en in een Brusselse context. Ik vond het eigenlijk ongelooflijk dat daar nog niks mee gebeurde. When they send people, they just go to do their work, but they doesn't know. They doesn't pay attention for the culture of the person or the religion also or the language. I think they must take all those things into consideration. In Belgium, a lot of people don't know that they can ask for help because it does not exist in our country. Bijvoorbeeld het dagcentrum, veel mensen kennen dat niet. Zelfs ik ken dat niet, dus dankzij onze opleiding zijn we dat daar gaan bezoeken. Momenteel, ik ga u de waarheid zeggen, momenteel neemt iedereen iemand aan in het zwart. Ik heb al ik weet niet hoeveel telefoontjes gehad van vriendinnen. Kent jij niet iemand met mij? Je moet iemand hebben om te koken of alleen om te kuisen. Iemand serieus, iemand dat we kunnen vertrouwen, want ze is alleen met ons ma. There is a need because a lot of them are old, they cannot do a lot of things, and a lot of them think that it is very, very expensive to pay for the help. On a senti que voilà, il y a des personnes qui ne savent pas où se présenter pour pouvoir dire leurs problèmes. Voor de familie is dat heel moeilijk. Want de kinderen proberen altijd zoveel mogelijk te doen. We nemen echt al het hooi op ons vork. Maar op een gegeven moment dan kan dat niet meer. Bijvoorbeeld ons land, Marokkaans of Afrika en Pakistan, daar is geen rusthuis, kinderen of familie, zelfverzorg. The taboo is that you must take care of your family, of your parents. That's the rules. So the moment you ask somebody else from outside to come and take care of your parents, it's like you are abandoning them. So the awareness now is not even to start with the elderly people, but the children. Zoals u weet, mannen sterven dikwijls vroeger dan vrouwen. Dus die vrouwen blijven allemaal alleen achter. En als je dan zegt, het is een man die u gaat verzorgen, dan is het feest thuis. Dus dat is wel een groot probleem. Aan de ene kant zegt die vrouw, ik wil alleen een vrouw die mij komt verzorgen. Aan de andere kant is er de wet die zegt, je mag niet discrimineren. Dus dat kan je niet vragen. Wij kunnen niet zeggen, we sturen altijd een vrouw naar jou. Wat moeten de organisaties daarmee doen? Solidariteit of familie doen? Uitleggen aan de klanten. Uitleggen aan de klant. Ja. Dus eigenlijk aan de klant zeggen, sorry, maar hier in België kunnen wij dat niet doen. Ja. Ja, maar de klant heeft dan ook de keuze, er komt een man af, dan zeg ik, ah nee, ik heb u niet nodig. Ja, dus het is dat is het probleem. Ja. On puisse être un relais entre les maisons d'aide à domicile et les clients. Donc nous, on est au milieu. Nous contactons dans notre quartier, dans notre secteur, donc qu'on appelle le network. On contacte les gens parce qu'on les connaît et les gens là ont confiance en nous parce qu'ils nous connaissent, nous habitons dans le quartier.
alors c'est facile de pouvoir aborder quelqu'un dans la rue. Negociëren met de familie en de persoon die dan hun ouders gaat helpen. Want er komen dan ook waarschijnlijk problemen voor, van dat mag niet en wij willen dat zo. En dus je moet wel ook veel kunnen negociëren daarin tussen. Wat is jouw taak bij deze persoon? Ik zie hier bijvoorbeeld staan iemand die problemen heeft met de gezondheid, maar zegt ik kan het wel allemaal zelf doen. En dan denk jij misschien is het beter om toch hulp te accepteren. Je kunt op vele manieren hulpverlener zijn. Hè? Het is niet alleen maar door die mens te wassen of zijn haar te kammen of zo. Er zijn vele manieren, vele mooie manieren. Alleen maar als je naar die mensen luistert. You have to look the way that somebody have confidence, trust, to tell you more about himself. And iemand that had problem, it had dat gezien. As he gone close, if you go closer to the person and you just have a hole to him, he feel different. Door naar verhalen van de collega's te luisteren en samen naar mogelijke oplossingen te zoeken, kunnen we onze werking verbeteren. Different culture and different culture that come to me together is bring inspiration. I think so. That is what I learned. Het is een meerwaarde, zowel voor de deelnemers, voor de organisaties waar de deelnemers functioneren en voor hun klanten. Ik denk dat het heel belangrijk is voor ons dat dit een zaadje is. Dat is geplant, want wij voelen ook heel sterk vanuit directie in Brussel dat dat gedragen wordt. Maar nu moeten we hiermee aan de slag op alle niveaus. En dat gaat van basiswerker tot beleidsniveau, tot opleidingen. En volgens mij kun je dan een hele grote return krijgen. Het is hoog tijd dat het potentieel van mensen dat aanwezig is en dat leeft in Brusselse volksbuurten, dat die ingezet worden, dat die aangesproken worden om samen met de thuiszorgdiensten te bouwen aan een innovatieve thuiszorg voor senioren van morgen. Pour moi, je peux dire que cette période a été intéressante. J'ai acquis une capacité, une compétence que je n'avais pas. I would say it's the first nature, helping people. Yes. Ja, ik vind dat wel, dat is echt een hele goede ervaring in mijn leven. Zeker en vast. Moest ik nu weten dat dat bestond vroeger, ik had dat zeker al heel lang gedaan. Samen eten, samen praten, samen kennis van andere dingen. It brings love and unity.